Ekran! Låt ons tabranen en God kennenleren. Welkom lieve vriend, welkom to dit programma Ekran. Dankzij dat u van uw eigen schuld hebt. Mijn naam is Eduard Giesbrecht en ik heb hier van u met mij Elena Peters. Welkom to dit programma, die best wel eenmaal hier was, maar dat is een stel dat al lang twee kosten eenmaal kort voorstellen. Wer bist u? Jo, dankeschön für diese Einladung. Ich bin Elena Peters. Ich bin von Bolivien und bin 22 Jahre alt. Okay. So, du wohnst, aber hast een stad niet meer in Bolivien gewoond. Niet zo? Wo is die weg al wanneer aan gewoond? Ich weet, eenmaal een klein beetje kort omdat je waar ik denken, krijg wat mijn leven geweest is. Dat ik had van zeer jong aan Jezus aangeleerd. En had dan ook voets doorop al den beroep gekregen om weer te leren. En ook mijn droom daarbij weer dan naar Bibelschool te gaan, of naar theologieschool te gaan. So, dat is dan ook waar mijn ziel allemaal waarop aangewezen is. En in 2017 weer dat als Hulda moeten mij zeggen. Dat is mijn vroegere ma, Ja. Mijn schwiegerma, ja. Als zij moeten mij zeggen, waarom kom je niet naar Brazil? En ik had dan, wie dan mes mijn school vorig, ik wil dan dat jaar in 2017 me gradueren. En doorop zei ik dan, ik moet nog een beetje wachten, om naar Brazil te gaan. Ik wist niet wat ik wilde doen. Ja, en in 2017 weer dan een jugendcampamento. Wo ik aanvoer. En ik ben dan ook door even wat God zien willen weer. Als ik naar Brazil voeren wil, er niet. En ik ben dan in deze campamento. Weer dan, wo God mijn antwoord geeft, in juni 2017. En zei, yo, formel, ganz tranquila, geduldig. Zie geduldig, maar de tijd komt, maar voor naar Brazil. Dat is mijn wel. En voor de gaan. En zo ging het jaar dan te eng. Ik maak dan mijn school vorig. En als 2018 aankwam, ik dacht dan zo dat die tijd would dan voets naar mijn school zijn. En ik kon niet mijn paspoort meer en de deur ging einfach niet op. Omdat ik den weg kon om naar Brazil te komen. En dat weer dan in februari, maart ongeveer, wo ik dan vond werkelijk aan mij te denken en te vragen wat passiert, waarom voel ik niet, heb ik erg verstaan gehad, als het toch niet zijn planje was en zo verder. En dan weet ik een avond, als ik zo de lengte gas ging en einfach tijd met God spende, dan zei hij zo te mij, ik heb gezegd dat u dus naar Brazil voert, maar ik had niet gezegd dat ja, wanneer dieses voert. Okay. Ik verstond dat weer niet de tijd. Dan zeg ik, oké, wat doe ik dan nu, wanneer ik niet naar Brazil voer, wanneer het niet de tijd is? Bloos gezegd, am stil wel ik niet, want dat verlies ik tijd. En dan zei hij te mij, die niet ook als du dicht bent, waarom denk je niet? Waarom denk je niet in die tijd, wo du niet in Brazil bent? En waarom je nooit niet deze tijd, werkelijk? En dan heb ik ook mij goed gevoeld, werkelijk doorheen. Ik verstond dat in deze moment, wo ik thuis weer dat tijd gaat te doen, doe wo ik weer. Met dat, wat voor mijn feit weer, kan ik dat doen. En zo vond ik dan ook aan de kerk te doen, met de jugend, met zingen en zo weer. En dan zag ik die tijd gehad. En voets erop, kwam dan deze aanlouding ook dat een radioredner, Bill Kela, Bill Kela vroeg dan te mij, waarom moest je niet im radio arbeiten? Aan het veld arbeiten, moest je niet im radio arbeiten? En God zei, zit, dein kost u immer, zolang du den hoort rijdest du für mich te doen. Wo dan 2018 ten eind kwam, dan met eenmaal dan wie een andere van mijn vrienden, die mij ook schooljaar vorig en zei, wat doen we nächstes jaar? En zo kwam je dan bij Heidi, en Heidi zei dan te ons, waarom ga je niet meer naar de school komen? Dat is een Bibelschool, aha. Ja, het is een Bibelschool, Jugend met een mission. En dan vroegen we, oké, ik kan ons dan mal erklären, wat is dat?
En zo kwam dat dan, dat ik de Jokom aanleerde. Hij die me bekend met hij. En dan ging de derde nog op. Interessant wie dat werkelijk. Wo hoostig ik dan met de time mijn paspoort meer aan. En wo ik geld had, weet ik had het ja even radio gearbeitet, wo ik geld had mijn paspoort meer aan mijn reis betaald in Brazil voor. En wo ik aber nicht wo geld gehad had dafür. En zo dan in 2019 im Januar weer dat dan dat alles rijdt weer en ik voer naar Brazil met Magatop. En ik neem die met. Ja, goed. Ik neem die met, maar we voeren al dat help als een groep vrienden, ja. En wat deed we doen? Ja, we moeten door een jongerschapsschool voor 3 maanden, wat theoriek tijd is. En 2 maanden wordt dan praktico-tijd is. Hoe je dat dan aanwenden, wat je geleerd hebt. Ja. Ik wil bloos zeggen, je weer er 3 werkelijk, met alles wat je doet. Jo, we weer er 3. 3 vrienden, wat je doet voor en dan? Ja, er 3. So, dan durch deze tijd is dan werkelijk een school, wo Gott hat mir ein Vers gegeben, wo ich ihn für lesen will. Und wo ich auch wirklich interessant fand, Luther, was sich in Erfahrung bringt. Das ist in Epheser 1, Vers 17. Du bet Paulus über diese Kirche. Und er sagt, ich bete, dass Gott von unserem Herrn Jesus Christus, der herrliche Vater, jünt macht den Jesus von Wahrheit, von Weisheit en Ansicht schenken, am beter kennen zu lernen. Jokom heeft dan ook eine Leer, wat en sehr wichtig ist, en dat is so. Gott kennen lernen, am an te bekend machen. En dat wir das Wunsch, wat hij in mijn hart gelegd hat, ver ik voren dat. Dat ik mag wirklich von Horten an beter kennen lernen. En so wie dat dan de bestätigung von Gott, dat het wirklich zien willen wir, dat ik in de Jokom gefahren wie en dat ik deze jongerschapsschool gemerkt heb. En ik voer dan te mijn practico, wo de 2 maanden dan zijn voor die... Deine des, oder das Ja, des? ohne das, wat du geleerd hast, voer ik dan in mijn reis, dat is een andere stad, een andere grote stad in Brazil. En du heb ik dan 2 maanden in verschillende jaren, wo ik dan gedaan heb en werkelijk ook veel het erleefd heb. Met Kenia, met mensen op Gossen, met evangelium uitdelen. En dat jaar verjink. En ik dacht, ik word bloos voor 6 maanden voor naar Brazil. Also, Luther zei Gott, no, wacht mal nog een beetje langer. Ik zei, dus naar Brazil voor, dat weet niet zo hostig over dat training. En zo kwam dat dan, dat hij zei, merk een aanbiddingsschool. Du wordt een school zijn, dat is een aanbiddingsschool, wo einer leert über verschiedenste Sachen, dus wer Jesus wirklich wie, sein Charakter, wat Anbetung meint, Johannes 4, 24, 23, 24. En so, dan merk ik mijn documenten in Brazil sogar, en alles funktioniert wunderbar. Dat kwam einfach alle deren ging op, wat op te merken fehlden. En zo blijf ik dan door en merk dan mijn aanbiddingsschool. En merk door heb dan ook mijn practico, wat in Brazil krijg ook waren we. En 1 jaar kwam ik dan 3. Als ik dan een ganse jaar school gemerkt heb. Eind 2019 dan? Ja, 2019 weer het dan. Kwam ik dan 3 te Weihnachten naar huis. Had mijn familie het ganze jaar niet gezien. Het eerste jaar wo ik dan weer weg was, zo lang. En had me dan ook ziemlich gebankt naar de familie en zo weer. En ja, dan kwam ik te Weihnachten 3 en weer dan hier verstoot. En wat weer, dan komt ze naar huis en ik weet niet, is je al alle plans voor je had. Maar wie dat, ik weet u best waar aan Brazilië voor, maar wie dat leicht die familie te verlaten, wie dat, hoe veel ze die waren terug te voeren? Toen dat ik niet door even zo denken doe en mir dat niet zo schwach voelen, al weit en vooruit, probeer ik niet door zo aan te denken dat ik mijn familie heen laat. Maar dat we 2 jaar voor ik dan word aflehnen, dan met eenmaal een rutsch dat erop had en dacht ik, Mensch, ik laat mijn familie waar heen. En mijn ouderen zijn niet zo goed of met de gezondheid en wat wanneer
dit jaar met eenmaal naar huis reizen, naar voeder gaan, en ik had niet tijd gespendet met iemand. En dan heeft God mij zo klaar een van de Bibelversen, wordt en Lukas 14, vers 26 en vers 33, zegt dat zo. Wann irgendwer nu mij komt, en nicht zijn Vater en zijn Mutter, en vrouw en kinderen, en broeder en zuster verstaat, en sogar zijn in het leven, die kan niet mijn Jünger zijn. Groot zo ook je, wer zich niet van alles losmerkt wat hij heeft, kan niet mijn Jünger zijn. En dan vroeg Jezus mij zo van dichtbij, zie ik dat eerste voor die, zie ik dat wichtigste voor die. Er was je op hier mee te doen, bloos ween, toen ik kroop was, die familie los te zijn, die de familie heen te laten, die in het leven wens. Mijn in het leven, moet je zeggen, wir van Anfang niet aan een mission te gaan, aan een mission te doen. Ik wil je veel geld maken en studeren, mijn universiteit maken en zo verder. En dan moet ik dat werkelijk nog eenmaal bedenken. Zie ik er Jezus te doen, mijn in het leven en mijn familie heen te laten. En dat is een van de zwaarste dingen, werkelijk wat ik in mijn in het leven... de schwanste Entscheidung, wat je zo getroffen. Ja, de schwanste Entscheidung, wat ik heb getroffen. En wo ik dan ook werkelijk zeg, oké, Jezus, ik leef die en ik wil alles doen. En wanneer het ook mijn familie is, ook wanneer het mijn in het leven is. Maar ik wil die vallen, ik wil die doen, mens. Ik wist klaar, hij had mij beroepen voor dit. Een vraag wat ik aan die heb, is, hand die ouderen die in de stad en de Entscheidung, wat je getroffen hebt, dat je einfach die leven in de mission aangeven hebt? Ja, daar ben ik zo dankbaar voor, dat mijn ouderen mij in de stad hebben. Werkelijk voor mij weer dat een surprise. Ik vervierd me werkelijk een beetje. Ik had niet doorop zo gedacht. Ik had niet me voorgesteld dat ze worden jeen zijn, maar werkelijk dat ze worden zijn visionen die, omdat je gaan kost, Jezus zijn opvallen werkelijk te zijn. En dat wat hij die roten deed, dat had ik niet ganz 100% werkelijk me voorgesteld dat dat wordt zo zijn. En dat we voor de graad, dat we mijn grootste bijstand in de stad, wat ik had laten, werkelijk te zijn, dat mijn ouderen heen me staan aan je bed en dat ze me gezegd hadden en gezegd, zolang die God zijn weg gaan is, waar we allemaal heen die staan in die jonge steden, dat was wirklich sehr wichtig für mich. Amen. Wat wist een Jugendlicher sein, wat ook zo veel dat hij zal gaan en hij zal vielleicht checken in seine Schule, oder vielleicht ganz das worden, aber hij fühlt sich geschickt für was Besonderes. En vielleicht ist es bei ihm nicht so, dass der Ältere an meiner Stadt, vielleicht aber auch, aber was wusst du diesen Jugendlichen sein, Tjana? Ich würde wirklich sagen, wenn du fühlst, dass Gott die roten hat, sehr gehorsam. Wenn's gehorsam, das was nu kommt, ist immer die Segnungen, immer Gott. Und ein Tag waren die Eltern verstehen, wie sie anhalten en gehoorzaam zijn. En een dag waren die Eltern die jongen staan. En wanneer die Eltern mij zijn van jou, je kan je dat niet werkelijk voorstellen, wat van grote bediening dat is voor kinderen die de Eltern heen gaan. Die dat zijn, dat Eltern en zegenen en beden voor hen, dat zij zich vrijen van kinderen die Herren zijn weg heen rondgaan. Zo, ik weet, en ik stel me dat ik ver dat dat niet leest zijn voor ouderen, je los te laten. En zo veel mensen, wanneer het dan nog uitloon is. Maar wanneer ze dem Herrn zijn weg nu gaan wil, zie je niet kinderen. En ziet je dat wat je niet kinderen gaan. Want wanneer je niet ook nog in je staten doen, dan is het voor die kinderen nog zwaarder, God gehoorzaam te zijn. Amen. Vielen Dank schön, Elena. Ich möchte die sagen, wenn die das Programm geholfen haben, wenn ihr sehen, was es, teilt das auch mit wem immer die Kurs. Für nun möchte ich die Gottes Segen wünschen und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Ekran wird in Bolivien produziert. Wenn du mit uns reden willst, schreib uns im WhatsApp nur Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.